en ik ga wel lekker eten. Want ik zit hier namelijk gezellig bij. En zo zie ik nou dus de oude V&D gebouw eruit. En dit hier. En daar stond vroeger dus altijd een paddenstoel. Een hele goede middag allemaal. Welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Karen en Roderick. Roderick en Karen, ja, dat zijn wij. En het is vandaag alweer zaterdag 16 april 2022. En het is nu 2:05 in de middag. Ja, en ik loop nu weer lekker door de stad. Ik heb al sowieso wel met mama afgesproken. Mama belt mij nu ook op dit moment. Maar ik belde zo wel weer even terug. Dus ja, wij wensen jullie gewoon heel veel kijkplezier bij deze nieuwe vlog. Ja, en ik ga wel lekker eten, want ik zit weer namelijk gezellig bij... Ja, jullie raden het al waarschijnlijk. Bij deze mooie restaurant. Yes. En ik heb nou weer een lekkere zalmbroodje met... Ja, zalm met stokbrood en salade. En ik heb een lekkere cola bij me. Het is ook lekker. Dus ik ga lekker eten. Zo, we lopen dus nu in de, ik wou net zeggen in de Spoorstraat, maar dat klopt niet, want dat is voor mijn neus. We lopen nu, ik loop dan in de Koningsstraat en die dame die rijdt in de Koningsstraat, ja. Dus, maar ik ga ook van de week eens eventjes, deze week nog, even mama even interviewen. Alleen dat weet zij nog niet, nee. Dus dat wordt nog leuk. Eventjes, mama eventjes in de diepe gooien. Mama gewoon even in de diepe gooien. Dat vind ik het leukst. Dus ja, dat wordt ook nog leuk. Ja. Misschien ziet ze het wel aankomen, maar dat maakt niet uit. Oeh, hou je bek. Dus, nou, ik ga even kijken en vooral wat leuks. Ja. Zo zie ik nou dus de oude V&D gebouw eruit. En dit hier. En daar stond vroeger dus altijd een paddenstoel. Nou is het dus allemaal zo, lekker kaal. En de markt die gaat alweer lekker weg. Ook leuk, helemaal top. Helemaal goed. En daar staat moeders, ook leuk. Ja. Dus ja, daar zijn ze de markt even aan het opruimen. Ja. En wat voor markt is het? Het is eigenlijk niks meer. Prut. Ja. En dat is irritant lawaai. Ook dat nog, ja. Hi ma. En wat zei ze? Ja, maar wat zei ze verder? Ze zegt, moet ik hem even neerleggen? Ik zeg, niks en dan hoeft het niet meer. Nee, maar ze moet hem gewoon daar gewoon... Ik moet hem standaard neerleggen. Ik zeg, want het is ook makkelijk voor mensen met de kinderwagen. En wat zei ze? Ja, dat is eigenlijk wel zo, maar hij schuift iedere keer werk. Ik zet hem in vastzetten met de kinderen. Ja? Simpel. Ja, precies dat. Ja, dat doe je niet. Nou, en ik ben hier nog nooit binnen geweest, maar... Huh? Dat waar je niet. Is het zo, boven de fashion en boven onze vriendin? Oh nee, daar. Maar bijna. Schuin. Ik denk niet in dat dit iets is voor mij. Weet ik het niet. Qua, ja. Een beetje tuttig. Ja, een beetje heel erg tuttig. En ben ik tuttig? Nee, dacht ik al. Mooi. Oh ja, oh nou. Ja, handjes zo, hè? Hi. Ja, nou, waar gaan we naartoe? Ik weet niet. Vertel. Via de Kroonpassage of zo? Ik vind het helemaal prima. Ik vind het helemaal goud. Ik volg u. Maar deze winkel, deze fashion, die wordt dus uitgebreid naar deze winkel. En hier heeft Van der Rol gezeten. En als ze nou elke winkelier hier in Den Helder deze sticker wil hebben... Cliëntenraad, man. Cliëntenraad. Daar moeten we naartoe. Staat erop. Zo, moeders die rijdt lekker naast me. Ook helemaal top. Hi. Ja, precies inderdaad. En ik ga nu even lekker naar de Subway.
Ja, een broodje halen. Ja, en dan Subway. Vind ik leuk. Dat is Subway. En ik ben niet geslaagd voor dat. Maar heb ik het andere nog? Dat is even maar de vraag. Waar heb ik dat eigenlijk gelaten enigszins? Even denken. Halt. Ik heb wat gehaald, maar ik weet niet of ik dat nog heb. Dat het niet uit mijn jas is gevallen. Nee, dat is niet uit mijn jas gevallen. Nee, gelukkig niet. Ik schrok al even. Ja, ik schrok al even. Maar nee, dat is niet uit mijn jas gevallen. Gelukkig niet. Dus ja. En ja, ik ben nog steeds blij met mijn haarkleur. Ja. Daar heeft het mee te maken. Ja. En dan ga ik lekker met mama naar de Subway. Hé, mam. Ja. Ja, dat dacht ik al. Toch wel, hè? Het is wel lekker weer, maar. Ja. Toch wel, hè? Het is heerlijk. Ja. Dat dacht ik al. Jeetje, lekker. Nou, wij gaan nu even naar de Subway. En dan film ik daar zometeen wel, denk ik, wat ik op mijn broodje wil. En vanuit het lopen ben ik in één keer hier beland. Ja, bij Geelhoes. Ja. Dus, allemaal leuk. Hoi. Hallo. Kijk, nou ben ik er weer. Zo, ja, hè? Het is mijn dagje ook alweer, mensen, echt. En misschien valt het jullie al op, ik maak weer een beetje kortere vlogs. Ja, dat klopt. Want de pijn die is behoorlijk weer heftig aan het terugkomen. En ja, dan heb ik ook niet echt heel veel zin in, zeg maar. Ja, ik wil het wel, maar de energie is er niet, zeg maar. Maar ik heb nou lekker... pizza. Ik ga zo lekker eten. Ja, wat nog meer? Geen idee. Maar ja, ik maak even wat kortere vlogs morgen. Wordt het wel weer een leuke vlog, hoop ik. Denk het haast wel. Ik ga wat doen wat ik nog nooit heb gezien in deze contraien, zeg maar. Terwijl ik hier wel een hele lange tijd hier in Den Helder heb gewoond. Maar ja, nog nooit gezien. Zelfs niet daar in de regio Den Haag. Ook nog nooit gezien, maar dan ga ik wel eens een keertje TCT kijken. Maar ik heb echt zin in morgen. En ik hoop jullie ook. Ja, nou, dan wacht ik wel even, want ik wil die kant op. Jee, dat is handig. Mooi, hè? Ja, is heel mooi, dat klopt. Zeker. Ik wist niet dat jullie in de binnenwegen mochten. Dat is nieuw. Oké. Okay. Dat is nieuw. Ik wist niet eens dat ze hier mochten rijden. Maar oké. Oké. Dan weet ik dat ook weer. Ja. Ik heb ze er ook op. Ik lekker wel. Kijk dan. Dankjewel voor het kijken naar deze vlog. Vond je deze vlog nog leuk? Ik zou zeggen, doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren.
Laat een leuke reactie achter. En ja, ik zou zeggen dankjewel voor het kijken en graag tot morgen. Ciao!